De Riepsovervallers hebben in hoger beroep lagere straffen gekregen. Ja, goed, ik moet het daarmee doen. Het is natuurlijk een dramatisch lang proces geweest, 5 jaar. Het is ook een ramp van een gebeuren. En we proberen het natuurlijk ook weer af te ronden, dat we weer verder kunnen. En verder in deze uitzending. Resten van haven gezocht. En waarom hij elke dag het Wilhelmus zingt. Goedenavond. 5 van de 6 verdachten van de overval in Grijpskerken, waar de omzet van festival Rieps werd gestolen, zijn in hoger beroep veroordeeld tot lagere celstraffen dan eerder door de rechtbank in Middelburg werden opgelegd. En opvallend is dat een 36-jarige man uit Goes, die eerder werd vrijgesproken, nu het langst de cel in moet. Er zijn DNA's aangetroffen op zakken die bij de locatie zijn gevonden. En ook omdat hij een van de verdachten was die de ochtend erna aanwezig was bij het verdelen van de buit. Op 12 mei 2019 werd €400.000 gestolen uit een woning in Grijpskerken. Daarbij werd met geweld gedreigd tegen de 73-jarige bewoonster en haar kleindochter. De nu opgelegde straffen zijn lager dan de rechtbank in Middelburg eerder gaf. Ja, goed, ik moet het daarmee doen. Het is natuurlijk een dramatisch lang proces geweest, 5 jaar. Het is ook een ramp van een gebeuren. En we proberen het natuurlijk ook weer af te ronden, dat we weer verder kunnen. Maar dat de financiële uitslag ervan, dat al dat geld weg is, dat we daar dus eigenlijk niks meer van terugzien. En ook er geen uitzicht op hebben dat dat wel terugkomt. Ze zijn ervoor veroordeeld, we moeten dat geld van hun persoonlijk gaan krijgen. Nou, er zijn diverse bedrijven en partijen in Zeeland die er al geld van moeten krijgen. En die kunnen er ook naar fluiten. Dus ja, goed, dat is natuurlijk moeilijk te verteren. Kunt u er nu een streep onder zetten? Wij zijn geen persoon die met de pakken neerzitten. Alleen, ja, het is natuurlijk iets smet wat ons heel leven wel een beetje zal achtervolgen erop. En dat is natuurlijk, zeker na al die jaren, na 28 jaar zo'n evenement, is het een behoorlijke smet. Hij is heel vervelend. We gaan naar verslaggever Mark van Leiden bij Grijpskerken, want daar wordt op dit moment alles opgebouwd voor een nieuwe editie van Rieps. Mark, het is inmiddels 5 jaar geleden, maar ja, we hoorden het al, zoiets als dit, dat slijt niet echt, hè? Nee, je proefde de frustratie bij festivalorganisator Hugo Kramer. Ja, hij heeft het niet zozeer over die lagere straffen. Dat is nou eenmaal zo, maar vooral dat hij waarschijnlijk, zoals hij ook zelf tegen mij zei, kan fluiten naar zijn geld. Ja, en los van dat geld, heeft het festival ook echt geleden onder die overval? Nou, dat kun je wel zeggen, want het is natuurlijk lang onduidelijk gebleven wie nou de overval heeft gepleegd. Daarnaast heeft het festivalleven ruim 2 jaar stilgelegen. Nou ja, in de tussentijd is Rieps al aan het opkrabbelen en dat kun je ook wel zien, want achter mij kun je zien dat er gebouwd wordt. En ze zijn volop bezig om voor de volgende editie, die op 11 mei gaat plaatsvinden, alles op te bouwen. Dankjewel, Mark. Een patiëntenstop bij ziekenhuis Zorgzaam voor de afdeling neurologie. Per direct. Het team artsen is te klein geworden doordat er 3 artsen zijn vertrokken of binnenkort weggaan. Patiënten zullen daardoor naar het ADRZ moeten of naar ziekenhuizen in België. De maatregel geldt in elk geval tot eind augustus. De Tweede Kamer wil dat kersentelers toch bestrijdingsmiddelen mogen gebruiken tegen de Suzuki fruitvlieg. Eerder deze week sloegen onder meer Zeeuwse kersentelers alarm. Het vliegje legt eitjes in de kersen die daardoor gaan rotten. Jarenlang werden de bestrijdingsmiddelen toegestaan, maar sinds dit jaar niet meer. En nu wil een meerderheid in de Kamer dat het toch weer mag. Dit is geen metaaldetector, maar een bodemscan. Op het strand bij Oranjezon zijn archeologen op zoek naar een Romeinse haven. Nou, de jackpot zou zijn dat we daadwerkelijk resten van ons vlootstation aantreffen. 2000 jaar geleden hoorde Zeeland bij het Romeinse Rijk. Er is nog weinig van bekend, maar er spoelen wel geregeld resten aan op het strand. 100 dakpannen. En dan ook nog eens dakpannen met een stempel van het Romeinse leger. In dit geval stempels van de Romeinse vloot. En die komen allemaal van dit stukje strand hier. En vandaar dat de zoektocht hier begint. Het is nog de vraag of de scan werkt op een strand, maar als dat het geval is, zullen meer stukken strand gescand worden. De dag voor Koningsdag betekent lintjesregen. Vandaag kregen 89 mensen in Zeeland tot hun grote verrassing
Althans, dat is de bedoeling, een koninklijke onderscheiding. De meeste lintjes werden opgespeld in de gemeente Terneuzen. Wim Sprangers uit Filipijnen was vanmorgen de eerste. Hij dacht eigenlijk dat een vriend van hem een lintje zou krijgen. Maar dat liep even anders. Ik zag mijn kinderen en de bijhorenden zitten. Ik denk van, daar kwam ik toch niet voor. In Middelburg kregen 6 mensen een lintje. Nou ja, op 1 iemand na dan. Want mevrouw van den Bergen is op vakantie in Spanje. Via een beeldverbinding werd zij op de hoogte gesteld. Nou, het was inderdaad een enorme verrassing. Goed. In Rijmerswaal kan de burgemeester met deze limo de gedecoreerde ophalen. Alleen, dan moeten ze wel mee willen. En dat kan niet, want mijn verantwoordelijke, ik word meegenomen door onze... Ze komt je ophalen. Ja. Ik kom je ophalen. En vanwege wat dan? Ja, dat ga ik je straks vertellen. Het kwam gelukkig allemaal goed. Net zoals bij Peter van Oost in Renesse. Hij snapte er even helemaal niks van. Ik ken al die mensen. Ja, geweldig. Spannend, hè? Ja, interessant, leuk. Ja. Ik ben er een beetje in de war ervan. Nou, heel veel mensen zaten blijkbaar in dit complot. Don van Driel uit Burghaamstede was de laatste gedecoreerde. Hij kreeg als enige in Zeeland ook nog eens de titel van officier. Heeft u ook begrepen wat voor titel het is? Ja, maar dat moet ik me dan nog wel even in verdiepen. Ja, officier, en daarvan bent u maar de enige in Zeeland. Oh zo, dat is heel eer. Dat is echt een bijzonder element. Nieuwsgierig naar welke Zeeuwen een lintje hebben gekregen? In de app en op de website vind je alles op een rijtje. En dan blijven we nog even bij het Koningshuis. In Arnhemuiden woont namelijk een hele grote fan van de Oranjes, vooral van koning Willem-Alexander. Dan zou je denken, ik heb wel vaker fans gezien. Maar dit is een echte die elke dag minstens 1 keer het Wilhelmus speelt of zingt. Wilhelmus van Nassau. Ik was denk ik 3. Dat ik bij opa en oma, die hadden televisie, ging kijken dat op Paleis Soestdijk op haar verjaardag de défilé was. En dat vond ik mooi. Dan zag ik Alexander kruipen op die trapjes, zie het nog zo. En dat vond ik leuk. Ik wilde hun gewoon zien. Dat was het gewoon. Dat was gewoon het mooiste. Koningshuis en de troonopvolger. Trouwen blijf ik tot in den dood. Koningsdag, nu dit jaar Emmen, om 5:30 sta je bij de dranghek. Dat denk ik wel. Ik denk wel dat het moet, want iedereen wil daar staan. En iedereen wil een plekje bij die dranghek. Want je wilt die hand hebben van de koning en die foto samen van de koning. Vorig jaar op Koningsdag in Rotterdam had Jan de foto. Echt zo tegen hem aan stond hij, dat zie je nog. Hier, een beetje die, ja, je ziet een beetje dat hij echt tegen me aan zo staat, de hand zo. Toen zei ik, dat is de mooiste foto van mijn leven. En toen keek hij zo naar me lachend van, dat heb ik nog nooit meegemaakt dat iemand dat zo tegen me zegt. De liefde voor het Koningshuis is een gevoel dat zich moeilijk laat omschrijven. Dan wacht je tot hij komt en dan zie je komen, dan gaat die spanning heel hoog. Ja, en dan denk ik wel mezelf, rustig blijven, je wordt gewoon zenuwachtig. En hier kwamen echt wel de tranen, zeg maar. Ik denk aan mijn opa, mijn oma, mijn vader en mijn moeder en een dierbare tante die ook bij ons in de familie altijd. Ik word er ook een beetje emotioneel ervan. Ja, het is gewoon, dan zie je de koning. Ja. Ik heb het Beatrix ook een paar keer ontmoet in Veren waar ik werk. Ja, dat is gewoon zo, dan ben je wat emotioneel. Maar dan gaat het zo snel voorbij. Jan stuurt ook met enige regelmaat een kaartje naar het Koningshuis als ze daar iets te vieren hebben. Ik ben ermee begonnen door een collega op mijn werk. En die zei, we kunnen ook wel felicitatiekaarten sturen. En dan krijg je wel eens wat terug. Dan krijg je dit bedankkaartje. Daar staat op, Zijne Majesteit de Koning spreekt zijn hartelijke dank uit voor de vriendelijke gelukwensen die hij ter gelegenheid van zijn verjaardag mocht ontvangen. Begrijp ik het nou goed dat jij ook elke avond het Wilhelmus draait? Ja, meer dan 1 keer per dag. Eigenlijk als ik een iPad open en YouTube open, staat er bij mij bij favoriet nummer 1, het Wilhelmus. In Spanje heb ik altijd geëerd. Overigens behoort Jan tot de minderheid in Zeeland. Eén Vandaag heeft daar onderzoek naar gedaan. En in Zeeland heeft 41% vertrouwen in de koning. Dat is het laagste van het land. Het was best een aardige dag. Af en toe zon, al viel er ook af en toe plaatselijk een buitje. Het werd 12 graden bij weinig wind.
Ja, en dan morgen, Koningsdag. Het loopt niet over. Verspreid over de dag vallen buien. Er is ook wel ruimte voor de zon. Het wordt wel een aantal graden warmer dan vandaag. Dat dan weer wel. Ja, je kunt morgenochtend ook gewoon thuis blijven en lekker naar de radio kijken. Kijken? Ja, Visual Radio. Van 9 tot 12 heeft Elias een speciale Koningsdag-uitzending, waarnaar je kunt luisteren, maar ook kijken. En ik ben er morgenavond weer met een nieuwe Zeeland Nu, met ongetwijfeld ook heel veel oranje. Tot dan, een heel goed weekend.